Je zullen maar examen doen matten en de zenuwen nemen de macht oer. Hoge hartslag voornamelijk. Niet goed kunnen slapen. Heel veel zenuwen vooral om hier naartoe te gaan. En niet goed meer kunnen focussen. Voornamelijk op zulke soort dingen. Voor Andy en oren die het last van examenstress hebben eerder hoop. Zei psycholoog Bernard Maasing van Ljout. Stress maakt je beter, dus zorg ervoor dat je een beetje geniet van, dat je echt denkt, lekker stress. Want dan gaat je koppie beter werken en het is zelfs zo dat er allerlei voedingsstoffen, zoals suikers en vetten, die worden heel makkelijk omgezet in energie dan, zodat je koppie na kan denken en energie heeft ook om echt goede prestaties neer te zetten. Meer dan 200.000 scholieren in Nederland zullen eindexamen doen. Joert begint het VWO met Nederlands en de HAVO met scheikunde. Op het Comenius locatie Mariënburg binnen 300 eindexamenkandidaten. Lang net elke niet een leidt er wekker van. Examenstress? Nee, eigenlijk niet. Ik heb er wel vertrouwen in, dus komt wel goed. Vies het spannend? Nou, net echt spannend, maar ik ben wel benieuwd hoe het zo gaat. Ja, Examenstress? geen les van. Helemaal net. Maar dat kan gauw verrooien, werd dus op squallen. Want dat het één keer losgaat, neemt de spanning toe. Nou, in het begin dat ze een beetje lacherig en wiebelig zijn en een beetje bleke kopjes in het begin. Maar aan het eind natuurlijk, ja, dan krijgen we de paracetamolvragen. Dan zijn ze moe en dan wil het niet meer zo goed. En dan moet je ze echt even oppeppen, af en toe, ja. Hoe dan ook, de leerlingen zullen haar toch deze spannende periode slaan matten. En waar dat net zonder help kan, nog even de tips op een richtje. De eerste en belangrijkste is, maak stress tot je vriend. De tweede tip is, zorg dat je een omgeving hebt die je een beetje steunt. De derde tip is, eet gezonde dingen. Ga niet aan energiedrankjes en dat soort rommel, want je gaat er slechter van functioneren. En de vierde, en dat is een beetje een uitsmijter, maar start positief. Als je iets dierbaars hebt, denk daaraan voordat je start aan je tentamen, want je gaat er gewoon beter van functioneren.